Het is alweer een uur geleden sinds de laatste climax van deze puberjongen. De feromonen denderen hem uit alle windstreken om de oren. De druk op de zaadballen van deze jongvolwassene is haast ondraaglijk. Zo gênant. Ja, maar pap, het is gewoon een hele veranderlijke fase in mijn nog jonge leven. En ik merk dat op dit moment gewoon heel erg sterk aan mijn tertiaire geslachtskenmerken. En daardoor kan ik niet van mijn primaire geslachtskenmerk afblijven. Je hebt vieze pagga geslagen in de klas, Tim. Ik schaam me dood voor je. Dat doe je toch niet? Je kan toch ook gewoon een vriendin nemen? Ik had een vriendin. Ja, Koekoek, die dunne dame met die vissenkop. Rustig, playboy. Ze is de liefde van mijn leven, ja? Dan zoek je maar een andere liefde van je leven, Tim. Er zijn genoeg vissen in de zee. Je moet alleen een grote boot hebben. Ja, en een net. En een goede bemanning die het vak verstaat en een wisselende diensten kunnen werken. En dan een afzetmarkt vinden, hè, Volendam bijvoorbeeld. En als je dan gewoon een winstgevend vissersbedrijf draait, zoals ik, hè, dan komen die vrouwtjes vanzelf. Oh, schatje. Deze man. Luister, Tim. Ik ga me hier heel eventjes inmengen. Kijk, als dit jouw voorbeeld is thuis en dit is jouw voorbeeld op school, dan... ik praat nou eventjes van playboy tot playboy, hè. Dan is het natuurlijk heel moeilijk om die lat aan te raken die wij playboys hebben gelegd eigenlijk, hè. Ja, maar ik wil helemaal niet allemaal vrouwen. Tuurlijk wel. Je bent toch niet een homo? Nee, ik wil Marietje. Maar als ze mij niet meer wil, dan was alles voor niks. Dan hoeft het voor mij allemaal niet meer. Ik zal nooit van een andere vrouw houden. Kay. Als je maar niet denkt, verdomme, dat ik nog een keer op de zaak ga uitleggen dat mijn zoon zich heeft afgetrokken tijdens een spreekbeurt van een kamper. Nee, dat zal ook niet meer gebeuren, want ik heb het helemaal niet nodig. Dat jullie nou de hele dag met seks bezig zijn, ik ga vanaf nu seksloos door het leven. Je hoeft voorlopig even niet meer thuis te komen. Slaap maar bij je moeder. Net als ik. Kom. Kom dan wel gauw weer chillen, man.